Is het zaterdag 17 september en het is de nacht van het museum. Wij van het Observatorium door mij, we zijn een museum. En wat wij natuurlijk ook doen is, we vertellen over de nacht als sterrenwacht. Want we zijn een museum en een sterrenwacht. Dat thema is volgens mij vervuiling, of niet? Maar bij u al. En dat gaat bij u specifiek dan om luchtversmarging. Dus net luchtvervuiling, maar lichtvervuiling. Als wij te volle lucht hebben, kunnen we niks meer zien. Dus het gaat erom dat wij met alles zien in een donkere vlakte. Dat moet een groot onderscheid wijzen tussen een donkere lucht. Maar als je een grote lucht maakt, dan gaat het onderscheid voor. Dan zien we de nevels niet meer. We zien de zwakke sterren niet meer. Alles wat we graag hebben willen, die missen we. Vleermuizen en allerhande vogels hadden er ook last van. Echt vogels die een nachttrek hebben. Die raken ervan desoriënteerd. Dus dat soort dingen, dat speelt natuurlijk ook heel erg mee. En misschien kennen we het al wel. Sommigen van u zijn wel vlak bij een lantaarnpaal die u soms wel eens even uit de nachtrust helpen. Dus het versmargt u zelf soms ook nog wel eens een beetje. Wat kunnen we er zelfs aan doen om het een beetje de vervuiling tegen te gaan? Het licht naar beneden laten schijnen waar het eigenlijk thuis hoort. We willen laten zien waar we lopen. En we willen laten kijken naar de sterren, maar dan heb je geen licht naar boven nodig. Dus? Het licht even uitdoen. Nog hij meer op het programma van de jongen? Ja, het is uiteraard een museumnacht. Dus wij hebben wat ludiek dingen. Want met versmarging, jachtversmarging, dan komen we natuurlijk echt uit bij het milieu. En gewoon normale versmarging. Mensen smieten een heel soort voort. En wij hielden onze huidige exposant, Mattie ten Hoor. Die had een hele aardige collectie jurken maken van afval in principe. Wat is het idee achter deze creaties? Samen gekke joon organiseren. En dan van die net horen taal met de showen. Dat had ik 25 jaar gedaan. Nog niet meer, dus nu staat het hier in het museum. En waarom heb je gekozen voor het alternatieve, voor de afval? Nou, dat was juist het gekke idee van we doen eens wat oors. Nou, en afval is natuurlijk dus wel aan de orde, dus dan kom ik met heel wat moois tevoorschijn, dacht ik.